Ook vanavond besteden we aandacht aan een belangwekkende filmdocumentaire van het IDFA. En vanavond heet die film Confessions of an Eco-Terrorist. En dat gaat over de Sea Shepherd. U weet misschien dat is een organisatie die vecht tegen de walvisvaart, walvisvangst en tegen het doodknuppelen van zeehonden. De maker van die film is hier, Peter Brown. En Thom Hoffman komt voor in een van die films. En een belangrijke film trouwens. Laten we even kijken naar de trailer. The epic tale of the world's most wanted environmental heroes. Yeah, this is Pauw Witteman. Nice to meet you. Get out of here and stop your pirate whaling operation. They've been attacked, shot at, They just fired at us. To put out a mayday that we're under attack by the Norwegian Navy. rammed, and assaulted. Go home, you f***ing seal-hugging sons of bitches! En op een van die tochten ben jij mee geweest? Ja, wij waren destijds bezig met een film over het leven van Pauw Witteman. Ik was een van de acteurs voor een kleinere rol. Pauw Witteman is de grote man achter de organisatie. Ja, die hier een paar keer met en zonder baard in beeld hebben gezien. Om een beetje te studeren op de karakters en de situatie mochten wij aan boord mee. En dat was tegelijk, dat viel samen eigenlijk met het moment waarop Witteman een aantal mensen van de media, zoals het in de film ook wordt genoemd, in een media trap probeerde te lokken. Namelijk heel veel de camera's aan boord en dan een actie op touw zetten. Dat betekent dat je misschien een kleine groep van in dit geval bij pilot whales redt. Dat is op mondiaal is dat niet zo heel veel. Maar iedereen kijkt ernaar. Iedereen kijkt mee over de schouders of door de lenzen van de cameramannen. En de hele wereld weet er dan van. En dat is waar Pauw Witteman in uitblinkt. Het aandacht vragen voor dit belangrijke probleem. Wordt door iedereen eigenlijk wordt overgeslagen. En wij waren daarbij. Er waren een paar acteurs bij. Victor Leu was erbij. Kim van Koten was erbij. Andere periodes dan ik overigens. Ik kwam later. Maar ik heb hem van heel dichtbij goed kunnen observeren. En ook deze bijzondere man die steeds aan zijn rechterzijde aan het filmen was. Met een videocamera. En ik vond het een wonderbaarlijke microcosmos van fanaten, van idealisten, van aangespoelde mensen die biologie hadden gestudeerd en dachten, daar kan ik niks mee. En hier op die boot kan ik mijn ei kwijt. En ik word herkend. Flotsam en Jackson, good. En ja, het had ook iets romantisch. Hè? Varen over zo'n grote zee en dan met het doel om ergens wat stennis te veroorzaken, heeft iets, ja, dat is goed voor je adrenaline. Maar het waren allemaal zeer overtuigde idealisten. Dus in die zin, het waren mensen die het echt deden omdat ze iets wilden veranderen. Ik bespeurde geen mediageilheid waar Witteman wel eens van beschuldigd. Peter Brown, de producer of deze documentaire. En Thom Hoffman, die daar eigenlijk niet eens een zichtbare rol in speelt. Of u moet echt niet met uw ogen knipperen. Maar hij zat wel lange tijd aan boord. En daar gaan we over praten, over wat hij daar deed. Laten we eerst even kijken naar wie is Peter Brown. I came on originally as a TV cameraman for NBC. Liked what I saw and joined up. Paul asked me if I had any nautical experience. I told him I had a canoe as a kid, and right away he made me first officer. Are we badasses? Yeah! All right, so what do we do? South Park accused us of manipulating the media for dramatic effect. And you know what? They're right. That's what we do. I confess. That's us. Vacant pussy. Peter Brown still on the boat for how many years now? Over 30 years. Yeah. And I will say, I'm glad we just saved whales. Are you a reporter or are you an activist? No, I was a television director, but I'm an entertainer. I work in the entertainment business. Yeah. So I never really was a news person. And yes, I am an activist. I became an activist over the years, but yeah, when your friends are Pauw Witteman and Bob Hunter, and you're a storyteller, I mean, how could I not do it? Well, you're still an entertainer in a way. The way how you manipulate the media, for instance. We talk about that later. Okay. Thom Hoffman, jij zat op de boot. Ja. Je was niet echt een activist, zo kenden we je niet. Nou, ik kan wel heel erg in dingen geloven of er sterk achter staan. In dit geval was het research doen voor een film die we gingen maken, rond het jaar 2000 ongeveer. Je had destijds een mooie belastingconstructie, de CV-constructie. Commanditaire vennootschap, konden mensen heel veel geld inleggen met een gegarandeerd rendement van 4% minstens. Dus dat geld dat vloeide allemaal naar de producenten en die zijn toen een grote film begonnen over
het leven van Pauw Witteman. Ja, de grote baas achter de organisatie. Ja, en ook een hele interessante man om een film over te maken... waar helaas nog nooit wat over gemaakt was. Zeer goed onderwerp. Vertel eens iets over die organisatie. Wat doen ze en hoe doen ze dat? De Sea Shepherd-organisatie, daar kan je eigenlijk best... Pieter is de man die er alles vanaf weet. Maar wat ik zag daar, waren rond 25 volunteers uit allerlei verschillende landen. Mannen, maar ook heel veel vrouwen. Hoewel een zeebedrijf toch echt wel een mannenbedrijf is. When you were there, more women. Ja. Is een oorzakelijk probleem? No, that's the crew. But en de film die Pieter gemaakt heeft, gaat daar ook een beetje over. Wat ik eerder al zei, zeer overtuigde mensen die een aantal keren per jaar zo'n reis maken. Om een belangrijke symbolische daad te stellen. Walvisredders, zeehonden redden. Het dragnets, die sleepnetten die dus illegaal eigenlijk worden gebruikt. Om grote massa's vis uit een oceaan weg te sleuren. Maar om jij dat was tegen te gaan. Om die film, om je voor te bereiden op die film. Om voor te bereiden op een karakter van die film. Er waren meer acteurs om dat te doen. Maar ik dacht, ik ga ook neem een cameraatje mee, altijd handig. En... foto's die we zien heb jij dit zijn inderdaad. Maar ik vond de mensen die ik zag buitengewoon boeiend interessant. En daar zit allemaal bevlogen en er zit een verhaal achter. Zullen we even kijken naar een fragment dat jij hebt ook uitgezocht. En dat gaat over de walvisknuppel, zal ik maar zeggen, walvisknuppelpartij in Faroe-eilanden. Ja. The fishermen will radio others, and then together they will herd the pod into a channel that has no exit. A dead end in more ways than one. Waiting for the whales are hundreds of villagers who celebrate their arrival in a most peculiar way. Pod by pod, they are killing off the entire species. And why? Peter, why? That's a good question. They say it's tradition. Yeah. But in this day and age, certain traditions we have to put aside. Headhunting, for one. It's not a yearly tradition? This is a yearly tradition. Okay. Sea Shepherd tries to go back every year. Yeah. Because now the Faroese police say, we're going to show Sea Shepherd, we're not going to kill any whales if they come. That's what we're trying to save, so we don't care if they don't kill any whales. They think it's because the TV show wants excitement, but that's TV. Sea Shepherd wants to save whales. And that's what we did over the years. Was jij erbij? We hebben daar net buiten de territoriale wateren gelegen in afwachting van die pilot whales. They didn't come, they didn't show up. They didn't kill any whales while we were there that time. Toen was er dus een probleem, want er was heel veel Toen was pers een probleem, bij. maar er was wel degelijk commotie. De Deense autoriteiten kwamen aan boord en stelden waanzinnig veel lastige vragen. En legden Pauw Witteman allerlei idiote eisen op. Ik was daarbij. Tegelijkertijd stonden ze onder druk van al die camera's die aanwezig waren. Ook Nederlandse pers overigens, van de KRO was er een team bij. Journalist van de Telegraaf, die ik overigens nog heel dankbaar ben. Maar daar komen we misschien straks nog op. Nova? Huh? Nova? Nova was er denk ik misschien een week, 2 weken daarvoor. Nou, dat zagen we ook in jouw film in ieder geval. There were a number of Dutch press. There were 24 journalists in all. Right. Werd jij ook ondervraagd door de politie? Ja, ik ben toen ik daarna van boord ging gearresteerd door de Deense politie. Ik ben in mijn kraag gevat, ben een aantal uren in een isoleercel gestopt. Helemaal eigenlijk gedesoriënteerd, ik wist niet hoe lang ik daar zat. En toen ben ik vrij lang, een paar uur lang verhoord over alle dingen die ik van Pauw Witteman zou weten. Eventueel waren er wapens aan boord, zijn er brandbare vloeistoffen aan boord die ze eventueel bij een entering over die mensen heen zouden kunnen gooien. Hoe gevaarlijk is die? En de rechercheurs vroegen dat met zulke stapels dossier naast zich. Kennelijk van Noorwegen gekregen en van Canada gekregen. Namen ze het bloedserieus? Ze waren bloedserieus, zonder meer. Ze namen niet helemaal serieus misschien dat ik een activist was, want ik had mijn camera en mijn rolletjes. En ik ging echt weer terug naar Nederland. Maar ze waren wel degelijk heel erg erop uit om deze man te pakken, hoe dan ook. Ja. Wat heb jij te danken aan die Telegraafjournalist? Die heeft in de tussentijd een vriend van mij gebeld bij de Amsterdamse politie, die een bericht kon sturen dat ik inderdaad lid was van het NVJ, Nederlandse Vereniging van Journalisten. En daar dus ook als fotograaf aanwezig was en niet als activist. En daardoor kon ik later onder geleide van 2 potige agenten, mag ik wel zeggen, naar het vliegveld gebracht worden. Toen bleven ze weer in het vliegtuig naast me zitten naar Kopenhagen. En toen werd ik als een idioot natuurlijk, helemaal
buiten proporties, werd ik als een persona non grata het land uitgedouwd. Maar dat geeft wel aan hoe serieus die Denen en die Nooren met dit probleem tussen aanhalingstekens omgaan. En het mooie van de film vind ik de ironische... That's because I called the police and told them he was no actor at all. He was really a terrorist. And it kept the story in the press for 4 more days. Anyway, well, thanks. I'll see you outside. Jij werd dus gemanipuleerd. Dat vind ik helemaal niet erg. Want ik vind eigenlijk elke strategie in dit geval is toegestaan. Het is... Om dit probleem aan de orde te stellen. Zolang er geen... Je ziet hem ook schepen rammen, Pauw Witteman en zijn crew. Het gaat niet om persoonlijke slachtoffers, die vallen niet. En de conclusie van de film is ook, which I like very much... 30 years and no person was ever harmed. Ze zoeken de grenzen op in de radicalisering van hoe ver kan je gaan... zonder direct mensen persoonlijk te benadelen of schade toe te brengen. Maar die industrie, die illegale industrie, die dus wel op allerlei plaatsen... It's illegal. All of it is illegal. Dat moet je wel even bij realiseren. Watson heeft in de jaren dat hij gevangen heeft gezeten internationaal recht gestudeerd. En is werkelijk op de hoogte van elke millimeter zee op deze aarde. Wat je daar mag en wat je daar niet mag. En dat was ook de discussie met die Deense politie die er toen aan boord was. Van, u bent daar en daar en daar, dat mag niet. Ja, dan zegt hij, ik heb deze papieren en deze papieren. Dan wil ik alle paspoorten zien van de mensen die bij u aan boord zijn. Kijken of we daar iets kunnen vinden. Alles om hem maar dwars te zitten. Wat we in de film zien is dat er gebruik wordt gemaakt op het moment dat er bijvoorbeeld weinig gebeurt. Dat de mannen van de Sea Shepherd denken, ja, we have to entertain the journalist. En we moeten wat stennis maken eigenlijk. Want waar het om gaat, perception outranks... That's my job. Perception outranks reality, right? Well, you have 24 journalists, 4 actors, 30 days. Right. How do you keep the story going without hurting anybody? Well, in the you movie have to tell the story. You have to make people interested, or they will kill whales. Yeah. We are trying to stop them from killing whales. We're not hurting anybody. We are serious. We do have a record. And if they tried to kill whales in front of us, we would have... They might really have questioned old Thom here. Probably not, but they would have questioned me, because we would have stopped them. The problem is the whales are still killed. They are killed every year. You have to try to save, you can only do so much. You have to save what you can, and you have to hope that people decide that maybe we need to save whales. Maybe we need to save fish. And whales are just a symbol, and you have to save something. There's something else which I like about the movie. Dit was 11 jaar geleden en toen was het een andere wereld in zekere zin. De wereld is veel harder geworden en mensen als Pauw Witteman zijn eigenlijk veel zeldzamer geworden. Je hoort een paar keer een naam langskomen van Gandhi en Mandela. Zo wordt hij een beetje beschouwd voor die eco-movement. Dit soort idealisten zijn er nodig, juist in deze nog harder wordende wereld... waar alles alleen maar draait om geld en helemaal niet meer om ethiek. En ja, ik vind Watson erin een leidende, prachtige figuur. En ik vind dat Pieter daar een schitterende film over gemaakt heeft... om dat aan de hele wereld te laten zien. En wordt de naam Marianne Thieme ook genoemd in die rij? Nog niet, maar dit is even het internationale water. Onze dierenpartij, wat doet die hier aan dan? Ik denk dat hij zich... This time the government was not very helpful. Oké, dat vraag ik me dan af als leek meer van... we hebben een dierenpartij, we hebben een Europees gedrag... dan ga ik ervan uit dat die zich juist voor dit heel erg inzet. En de Denen zijn de Europese Unie, zover ik weet. Gebeurt daar iets in de Europese Unie dan om dit... Dat moest je niet aan mij vragen, eerlijk gezegd. You can stop all of these. You can stop all the laws. The whaling can be stopped by the United States. We have a law you can't trade with any country that whales. It could be stopped tomorrow. All these illegal activities, there are laws against. But they're not willing. Well, the governments would rather play stupid games and fight wars amongst themselves rather than save the oceans. Er is een heel interessant hoofdstuk in deze film. Het zijn 7, 8 hoofdstukken en onderwerpen eigenlijk achter elkaar. Over Canada dat geen Canadese whalers toelaat, maar wel whalers van het buitenland die weer in Canadese wateren. Want dan hebben ze geen vuile handen. En zo wordt er regelmatig we moeten nog één ding even bespreken. En het zou gewoon zonde zijn als dat vanwege de tijd niet doorgaat. En het is iets minder verschillig onderdeel van dit gesprek, maar even zo spannend. Die film. Die film, daar was dus al het geld op en daar heb ik heel hard aan
meegewerkt ook, enzovoort. Dat geld was er. Zoals we misschien zo direct op beelden kunnen zien, werden er in Amsterdam al hele grote walvissen gebouwd. Er werden al schepen ingekocht, al dan niet het advies van Pieter daarin volgend. En wij weten nou achteraf, 11 jaar later, nog steeds niet, was het onmacht of was het puur bedrog dat deze film nooit is gerealiseerd. 3 dagen voordat 60, 70 man vanuit Nederland naar Malta zouden gaan voor de open waterstudio om daar alle shots te gaan maken. Ik kwam voor een dichte deur op de Weteringschans en er werd geen telefoon meer opgenomen. Het was weg, de BV was opgedoekt en het geld was verdwenen. Tientallen mensen zijn nooit betaald, waaronder ik ook trouwens. En zolang dat het geval is, hou ik er even op dat het bedrog is geweest. Eén grote truc om niet alleen ons te benadelen, maar helaas ook met het resultaat dat Pauw Witteman en Sea Shepherd, it hurt them a lot. Yeah. Because? It hurt me. I spent 8 months. I didn't get any money. We had to get the boat back. It made a lot of bad feelings. All we were doing is trying to save whales. And it was a horrible thing, the film. Nachtmerrie. En daarna heeft de Nederlandse die regeling die ik net noemde, het belastingvoordeel bij filminvestering, is ook vrij kort daarna teruggedraaid. Want dit was het grootste, een soort world online binnen de Nina Brink binnen de filmwereld. Zo zou ik deze 2 mannen voorlopig nog even willen typeren. Peter, what's the next project for the Sea Shepherd? The Sea Shepherd is going back to Antarctica to try to stop the Japanese from whaling in a whale sanctuary. Right. In an international whale sanctuary. Yeah, they're there already? No, we will. They will be getting there the first part of December. We will be leaving Australia December 6th to go down and stop them. And who's paying Sea Shepherd? Sea Shepherd gets us money. I'm not involved in the organization. I'm a volunteer. I pay my own way there. I'll stay for as long as it takes. They get their money from people who donate. Individuals, they do not do direct mail. You know, it's people find out about Sea Shepherd and donate money. Okay, so you're going to Japan also? I would go to Japan tomorrow. I'd like to know why they whale. Ga je no reason for it. Tom? Ik zou willen, maar ik heb een gezin met een klein kindje en dan ga je toch moeilijker een maand weg. Is dat zo? Al die medewerkers, dat zijn vrijgezellen? Nou, dat durf ik niet te beweren, want ze zitten met elkaar op 1 boot. Maar, je moet... My wife's in the audience, but you have to be very dedicated to go, and it's mostly young people. There are a few people like me. You do it forever, you kind of can say not no, you know, you have to just do it, but it's very difficult, and Antarctica is a long way away. It's not easy. The Faroes was 2 days away.